idee. Ik heb weer wat moois. Oh, vertel. Ja. Zo, dat is een mooi plakje. Ik show wel even. Joet, een thuiswedstrijd. Ik ben hier hikke en tijn. En vroeger heb ik een soort hutten gebouwd hier in het bos en verstappertjes spelen. Hoe mooi is dat? Landelijk wenjen zoals het bedoeld is. Nou, we ben je dan ik in Ter Wispel en het credo luidt als volgt. Een mooi wenplak en ik kan dat beamen. Welkom. Oh, sorry. Ik zal even een poging wagen. Dat komt goed. Zo doen we dat in Friesland. Je hebt toch natuurlijk dat fout zo gaan, maar het komt goed. Het dorp Ter Wispel telt zo'n 1000 inwoners en van oorsprong heeft het een agrarisch karakter. Daar leidt de gedik en daar leidt de tienje. En we hebben meer dan genoeg groente. We staan hier op een perceel van zo'n 6000 kantometer groen. Meer dan genoeg groente voor het lietsvee, een smotstuin of een siertuin. En het mooie is, de reeën en de hazen, dat ben je ook geworden. Van oorsprong dat jaar het huis van 1934. In 2003 werd de wenning flink verbouwd en groter maken. Hier terug ontstiert er een wenoppervlakte van maar liefst 184 kantometer. En bij de verbouw werd er rekening houden met de isolatie. Hier krijgt alleen nu het bos. Hoe mooi is dat? Kun je er zo in rennen? Ik denk dat ik jou wel enthousiast heb maken over het fantastische plak en huis. Ruimte genoeg om al jouw ideeën vorm te gaan. Tot de volgende keer.